ZVL. Omroep ZVL. Valentijnsdag. De dag van de liefde. De dag van de romantiek. De dag waarop je iemand extra laat weten hoeveel je om die persoon geeft. Eens kijken of er op de markt in Oostburg wat tortelduifjes rondfladderen. Die 14 februari rood omcirkeld in de agenda hebben staan. Ik niet specifiek, wij vieren het leven, dat doen we elke dag. Daar hebben we geen Valentijn voor nodig. Wij vieren Valentijnsdag met een lekker etentje, een glas wijn en dan nog een mooie wandeling. En dan gewoon genieten met z'n tweeën. Nou, ik heb toevallig niemand om Valentijnsdag mee te vieren, maar als dat al een keer zou kunnen, zou het wel vet zijn. Maar ik heb toevallig niemand om mee te vieren, anders zou ik dat heel graag gevierd willen hebben. Wij vieren ook Valentijnsdag. Ja. En dan maken we een leuk cadeautje voor elkaar. Wij zijn nog niet zo lang bij elkaar, dus kijk, nog maar van 1 december. Ik dus niet. Al jaren niet meer. En vroeger ook niet echt, want ik vind het zo commercieel geworden. Ja. Ik vind het leuk voor de jeugd, maar niet meer voor ons. Met mijn echtgenoot, met mijn man. We zijn binnen 2 jaar 50 jaar getrouwd. Gefeliciteerd. Dank u. Dus we vieren het elk jaar. Ik heb nooit Valentijn gevierd. Nooit. Maar Ik heb geen mannen gehad die dat interesseerden, dus U heeft wel een mooie Valentijnssjaal op. ja, rood. Nee. ZVL. Omroep ZVL.